De ambassadeur van Singapore, Karen Tang, heeft samen met haar team, bestaande uit vertegenwoordigers van verschillende agentschappen, een bezoek gebracht aan minister Reshma Kuldeep Singh van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. Het doel is om de relatie tussen Suriname en Singapore verder te verdiepen, zodat meer ondernemers in beide landen kunnen investeren. Ambassadeur Tang heeft aangegeven dat er weinig Surinaamse investeerders zijn in Singapore. Naar aanleiding hiervan heeft zij voorgesteld dat Suriname deelneemt aan de Singapore Convention about Mediation. Tijdens de meeting is naar voren gekomen dat er meer investeringsmogelijkheden zijn dan alleen in de oil- en gassector. De ambassadeur heeft ook meegegeven dat er naar mogelijkheden gekeken kan worden om het reizen van investeerders te vergemakkelijken.